Les jeux sont faits, deel 10. We hebben net die scène gezien van dat meisje dat bestolen werd. Maar ze konden daar niks aan doen, ze konden haar niet helpen. En ja, ieder gaat weer zijn eigen weg. Eve een kant op en Pierre met zijn gids de andere kant op. En dan komen ze in de buurt van, even kijken, hier zitten we. Hier, la porte du palais du régent. Dus daar waar de regent zetelt, daar komen ze nu aan. Pierre et le vieillard sont parvenus devant la porte monumentale du palais du régent. Deux énormes miliciens armés, flinke kerels, figés dans un garde-à-vous impressionnant, staan te wachten. Houden de wacht, moet ik zeggen. Pierre s'immobilise brusquement. Le vieillard, qui avait à peine du moeite had à le suivre, volgen, s'arrête à son tour, mais avec l'intention de continuer. Hij wil wel doorlopen. Pierre mesure du regard l'énorme porte et dit avec une joie visible. C'est là, daar is het, zegt hij vrolijk. Vous dites? Il y a des années que j'ai envie de le voir de près. Al jarenlang wilde ik hem wel van de près dichterbij zien. Le régent, s'étonne le vieillard. Vous voulez voir le régent? Curieuse idée, wat vreemd. Un misérable usurpateur sans aucune envergure. Zo'n miserabele dictator, die wil je zien. Il m'intéresse. Het interesseert mij. De guide weet niet dat hij een opstand heeft geënsceneerd. Le vieillard fait un geste d'incompréhension, waarom zou je hem willen zien, et désigne la porte. In dat geval, mon cher, ne vous gênez pas. Sans hésiter, Pierre gravit les marches, klimt de trappen op et s'arrête un instant à la hauteur des deux miliciens. En dan zegt hij zo vlak bij hun, zegt hij in hun oor, si tu savais qui tu laisses passer, als je eens wist wie je laat voorbij gaan. Nou, dan gaat hij naar binnen, de deur staat open. Pierre et le vieillard avancent dans une vaste galerie où quelques morts sont assis, ça et là, hier en daar zitten wat doden. Dans des costumes de leur époque natuurlijk, hè, van hun eigen kleding van hun eigen tijd. Ils croisent un premier valet en livrée. Livrée is livrei. Misschien zie je dat wel voor je uit vervlogen tijden. Zo van die lakeien met van die witte pruiken en van die mooie geborduurde jassen. Nou ja, zoiets moet je je voorstellen. Beetje uit de tijd, maar goed, blijkbaar vindt de regent dat leuk. Pierre semble prodigieusement intéressé par tout ce qu'il voit. Alles interesseert hem. Le vieillard, lui, considère toutes ces choses d'un œil blasé. Hij heeft alles al eens gezien. Ils arrivent bientôt devant une large porte d'angle, gardée, ook deze deur is bewaakt, par deux miliciens au garde-à-vous. À ce moment, un second valet survient, portant une superbe paire de bottes noires. Dus komt er nog zo'n bediende aan met een paire de boots, laarzen noires. Fantastisch mooie zwarte laarzen. L'un des miliciens, dans un geste mécanique et rituel, ouvre la porte au valet. Dus een van die miliciëns die doet de deur open, zodat die lakij naar binnen kan komen. Dat hij ook doet. En Pierre die gaat dan daarachter meteen mee. Want hij kan zelf geen deur openmaken. Pierre, hier bovenaan de bladzijde. Pierre, qui est tout près de la porte, empoigne vivement le vieillard, pakt die oude man vast bij zijn mouw en sleept hem mee. Venez, kom, gauw mee naar binnen. Ils entrent rapidement à la suite du valet et le milicien referme la porte derrière eux. Ah, nu zijn ze binnen. Pierre et le vieillard restent un instant immobiles. Puis ils avancent lentement vers le centre de la pièce. Nou, dan wordt de kamer beschreven. C'est une immense chambre, dus een slaapkamer, een hele grote, somptueuse, wil zeggen heel rijk gedecoreerd en ingericht. En aan het einde, au fond de laquelle, s'élève un lit à baldaquin. Een hemelbed, dat is het. Une table en chêne massif, zwaar eiken, de grands fauteuils d'époque, des rideaux de velours, fluwelen gordijnen, des brocards, des tapis, hartstikke chic ingericht.
Le régent est assis au pied du lit, aan het einde van zijn bed. Il est en bras de chemise, hemdsmouwen, en pantalon d'officier en nog en chaussette, op zijn sokken, want de laarzen werden naar binnen gebracht. Il porte un protège-moustache. Nou, een moustache ken je wel, hè? Dat is een snor. En in die tijd, als je zo'n mooie snor had, zo'n mooie opgekrulde snor, denk maar eens als je je haren netjes hebt en je gaat erop slapen en de volgende dag is er niks van over. In die tijd waren er mensen die een protège-moustache droegen. Iets dat je snor beschermt, zodat hij niet helemaal verkreukt raakt als het ware. Dus dat heeft hij nog over zijn snor, een soort netje over zijn snor. Et fume une cigarette de luxe. Nou, hoe ziet die régent eruit? C'est un homme large, solide, visage de bellâtre, dus wel mooi, maar ook cruel. Mais pouvant faire illusion, iemand die je nog illusies kan geven. Le valet l'aide avec déférence, met omzichtig, à enfiler ses bottes. Hij helpt hem zijn laarzen aandoen. En in die kamer staan of zitten een dizaine de morts, zo'n 10-tal doden zit daar verspreid door die kamer. Dont une femme se trouve dans la pièce. Les uns sont assis dans les fauteuils ou sur le lit, certains même par terre, et d'autres sont adossés, geleund au mur ou debout contre les meubles. Nou, wat zijn dat voor mensen die daar rondhangen? Il y a un chef milicien qui porte un uniforme semblable à celui du régent, dus iemand die ook in zijn leger heeft gezeten en blijkbaar best wel hoog heeft gezeten, een chef milicien. Er staat ook een kolos médiéval, middeleeuws, dus iemand uit de middeleeuwen, een grote kerel. Ook een milicien de seconde classe, dus ook iemand uit dat leger, maar wat lager. Un très vieil homme à moustache blanche, s'appuyant sur une canne, op een leunende stok. Un officier du 19e siècle, en dolman à brandebourg et culotte collante, de 19e eeuw een officier. Nou ja, misschien zie je dan een beetje zo'n pakje voor je, zo'n strakke broek en flink wat bakkenbaarden, grote bakkenbaarden. Trois vieux messieurs en veston bordé et pantalon rayé. En enfin, ook nog une femme d'une trentaine d'années, vêtue gekleed d'un élégant costume de chasse. Vroeger kleedde je ook voor altijd, voor allerlei gelegenheden. En als je op jacht ging, dan had je een costume de chasse aan, iets dat daarbij hoorde. En dat draagt zij. Tous regardent le régent avec des airs ironiques ou sinistres. Het zijn dus geen bewonderaars van hem, die daar staan. Ze kijken hem ironiek aan of sinistre, duister. Pierre zegt geamuseerd, eh bien, je ne suis pas le seul die hem nog wil zien na zijn dood. Ces paroles attirent l'attention, daarmee, attention, dat weet je dus wel van de brief, des morts, qui tournent la tête nonchalamment vers les nouveaux venus. Hé, er is een nieuwe binnengekomen. En die guide die zegt, oh, cet usurpateur a toujours des visites. Hier zijn altijd wel mensen binnen. Des amis, en dan les morts, kijk, daar heb je weer dat gebaar weer, haussant les épaules, terwijl ze de schouders optrekken. Se détourne dédaigneusement, hoe kun je dat nu denken, wij vrienden. Et le vieux gentilhomme se hâte de corriger. Nou ja, geen amis, maar d'anciens amis, vroegere vrienden. Oude vrienden, niet van leeftijd, maar die het nu niet meer zijn. Cependant, après avoir enfilé ses bottes, nadat hij de bot aan heeft, le régent se lève et s'approche d'une haute glace, spiegel, dans laquelle il se voit en pied. Nou, je weet dat Ève kon zich niet zien in de spiegel, nou deze régent wel. Je ziet zich in de spiegel, van boven tot onder, een grote spiegel. En op deze bladzijde, die tweede bladzijde, gaat hij allerlei poses uitproberen. Van wat ziet er goed uit, wat maakt indruk. Le régent, pour se placer devant la glace, s'est approché de Pierre, want die staat in de buurt van die spiegel, qui tourne autour de lui en die hem examine comme on examine un insecte. Pierre draait om die régent heen en bekijkt hem van alle kanten, net als een insect onder de microscoop. Tout près d'eux, dichtbij, le milicien de deuxième classe se tient appuyé contre un meuble.
les bras croisés, armes over elkaar, et contemple son ancien chef. Regarde son ancien chef. En hij kijkt naar hem, les sourcils froncés, met gefronste wenkbrauwen. Le régent se regarde, kijkt naar zichzelf in de spiegel, avec complaisance. Hij vindt dat hij er goed uitziet. Et commence, dat is wat ik net zei, il commence à répéter devant son miroir. Nou, wat probeert hij uit? Il s'exerce à saluer. Hoe ziet mijn groet er het beste uit? Il prend des poses avantageuses, voordelige poses. Ses gestes théâtraux sont ceux d'un orateur en pleine action. Dus wat hij doet is, hij doet alsof hij een rede houdt en ja, doet daarbij allerlei gebaren. Dus hij probeert het alvast uit. Maar het is wel complètement ridicule, ziet dat eruit, hè, omdat hij geen publiek heeft, tenminste geen zichtbaar publiek. Imperturbable, onverstoorbaar, le valet de chambre, die dienaar, portant une tunique d'uniforme, een jas van een uniform, se tient debout à quelques pas de lui. Die moet natuurlijk niet laten merken dat u het absurd vindt. Want die ziet hij wel. Pierre secoue la tête, die schudt eens met zijn hoofd, et se tournant vers le milicien zegt hij, tu te rends compte, moet je dat nou zien, hè? Snap je dat nou? Le milicien approuve en hochant la tête sans quitter le régent des yeux. Die blijft maar de régent aankijken. Il a beau ton patron. Is knap hoor, die paas van jou. Non, ik zeg dat wel. Vous pouvez le dire, si le milicien. Si j'avais su ça avant, als ik had su geweten dat voorheen, je n'aurais jamais marché. Dan had ik nooit voor hem gediend. Gelopen staat hier letterlijk. Après avoir endossé la tunique, nadat hij die jas heeft aangedaan, le régent l'enlève, doet hij het weer uit, et demande au valet, tu crois que ça irait sans tunique? Ja, wat zal ik doen? Zonder jas, met jas? Certainement, natuurlijk is hij het altijd met hem eens, excellence. Mais la tunique, avantage encore votre excellence. Met jas, nog veel mooier. Le régent remet la tunique et se dirige vers la table, weet je, die eiken tafel, près de laquelle se tient, waarbij le colosse médiéval staat. Daar staat die middeleeuwse man. Le régent s'approche de la table en boutonnant sa tunique. Avant de prendre son ceinturon, dus daar moet ook een ceintuur omheen, le régent jette sa cigarette, die aan het roken was, il jette sa cigarette dans le magnifique plat qui orne la table. Nou, op die tafel staat een plat, een schaal, een hele mooie schaal. En heel achterloos gooit hij zijn sigaret daarin. En dan krijg je een reactie van die middeleeuwse man. Dans mon plat à barbe. En dat brult hij echt, ja. In mijn mooie schaal gooit hij die sigaret. Il est à vous, is die van u? Ja, je suis ici chez moi. Dit is mijn huis, zegt die colosse médiéval. J'étais roi de ce pays il y a 400 ans. 400 jaar eerder, dat feodale stelsel, was ik hier de koning. Ik was hier toen de heerser. Et je vous prie de croire que, à cette époque, on respectait mes meubles. Toen had men nog respect voor mijn meubels. Pierre sourit et désigne le régent. Consolez-vous, troost u sire. Il n'en a plus pour longtemps. Hij heeft niet lang meer. En die vrouw die draait zich om en die vraagt, que vous voulez dire? Wat bedoel je daarmee? C'est pour demain. Qu'est-ce qui est pour demain? Iemand anders die nou interesse heeft. Wat is voor morgen? L'insurrection, de opstand. Vous en êtes sûr? Tuurlijk weet ik dat zeker, zegt hij. C'est moi qui ai tout préparé. Ik heb het voorbereid. Ça vous intéresse? La femme désigne le régent qui accroche une décoration autour de son cou. Die regent doet iets moois, een soort van burgemeestersketting, maar dan anders. Iets chics over zijn hals. In zo'n borstzakje doet hij een zakdoekje. En dan zegt ze over hem, je suis morte il y a 3 ans, 3 jaar geleden. À cause de lui. En dan wijst ze naar de regent. Et depuis, je ne l'ai jamais quitté une seconde. Ben ik altijd bij hem geweest. Waarom? Je veux le voir pendre. Ik wil hem zien hangen. Dus ze wil het moment waarop hij ten val komt niet missen. Le chef milicien qui a suivi la conversation se rapproche à son tour. Die is nu ook geïnteresseerd. Maar die zegt, ne vous emballez pas. Maak je nou maar niet, verheug je maar niet te zeer erop.
Ces choses-là ne réussissent pas toujours. Réussir, slagen, dat lukt niet altijd. Il est plus malin, hij is sluwer, qu'il n'en a l'air, vous savez, dan hij lijkt. En dan zegt die vrouw, nou ja, pardon, ce n'est pas parce que vous avez manqué votre affaire. En dan puntje, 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 en dan kun je die zin wel afmaken. Ze zegt, ja, het is niet zozeer omdat u uw zaak hebt gemist, dus dat dat van u niet is gelukt, dat dat van hem ook niet zou lukken, zou je erachteraan kunnen denken. In de tussentijd, tous les morts se sont réunis autour de Pierre, staan allemaal om hem heen. En dan zegt die chef milicien, die zegt dus wat hij ooit heeft geprobeerd. Vous vous rappelez, herinner je nog, la conjuration des croix noires? C'était moi, dat was ik. Je n'avais rien laissé au hasard, niets aan het toeval overgelaten, en toch, il nous a eu. Letterlijk, hij heeft ons toch gehad, hij heeft ons toch te pakken gekregen. Moi aussi, zegt Pierre, il m'a eu. Mij heeft hij ook wel te pakken gekregen, maar het is trop tard. Want je weet nog wat hij zei, ik heb alles gedaan wat ik moest doen. Il n'aura pas les autres. De anderen zal die niet hebben, want die zijn goed geïnstrueerd. Vous êtes bien sûr de vous, non? U bent er nogal zeker van.